Ja, en dan gaat meer niet kunnen dan wel kunnen, helaas. De sluiting van de Westerschelde-tunnel vraagt heel wat van Zeeuws-Vlaanderen. Vooral ondernemers maken zich zorgen en willen graag weten wat hen te wachten staat om daarop beslissingen te nemen. De provincie Zeeland organiseerde een aantal avonden speciaal met dat doel. Wat ik tot nu toe heb gezien is dat veel ondernemers gewoon informatie willen ophalen om hun bedrijfsvoering in ieder geval zo goed mogelijk in te regelen en zich voor te bereiden op de sluiting van de tunnel. Als je het hebt over van wat is nou het algemene sentiment? Ja, ze zijn bezorgd. Kan ik mijn bedrijfsvoering nog wel goed voeren? Hoe organiseer ik die tijdsblokken? Wat als ik een tijdsblok mis? Kan ik dan in het volgende tijdsblok zorgen over inkomsten die misschien gemist worden? En dat begrijpen wij heel goed. Het is geen leuke ontwikkeling. Wij gaan begin juli het systeem openzetten waarbij bedrijven, organisaties, niet personen, maar bedrijven en organisaties zichzelf kunnen registreren. En in die registratie kunnen zij ook al aangeven tot welke categorie zij denken te behoren. En dan kunnen wij al zien met welke bedrijven en organisaties wij straks te maken krijgen, zodat wij het systeem weer beter kunnen inregelen. En dan halverwege juli kan je bij de eerste wave, zo noemen wij dat dan, kan je al je kenteken registreren. En als jij dan al weet, op 15 maart moet ik in ieder geval met een vracht door de tunnel, ik zeg maar wat, of met mijn voertuig door de tunnel, dan kan jij voor die dag al 1 bloktijd reserveren. En dat kan alleen heen of alleen terug. En waarom is dat nu alleen heen en terug? Dat is echt voor een eerste check om te kijken waar krijgen wij nu mee te maken, hoeveel aanvragen komen er binnen, op welke categorieën gaat dat gebeuren. Want als wij in één keer alles openzetten, dan kunnen wij het niet zo goed inregelen. En dat doen wij zodat wij later het systeem wel volledig zo goed mogelijk op maat kunnen openzetten voor iedereen. Want het verkeer moet met 80% verminderd worden. Dat is best nogal wat. Dat is veel, dat klopt. Dus niet iedereen kan gebruik maken van de tunnel. In ieder geval niet op de momenten waarop zij nu gewend zijn om gebruik te maken van de tunnel. Voor het OV-systeem is het streven om voor de zomervakantie duidelijkheid te geven over hoe dat systeem in elkaar zit. Er werden zojuist vragen gesteld. Kost het OV-systeem of kost een rit door de tunnel straks geld voor ons? Wordt het tarief voor de ferry gereduceerd zodat dat aantrekkelijker wordt? Daar proberen we voor de zomer in ieder geval duidelijkheid over te geven. Het algemene sentiment is wij willen dit echt graag met z'n allen in ieder geval zo goed mogelijk gaan doen. En vanavond ook, ik merk ook aan ondernemers, zij willen echt rekening houden met het hele systeem. En hoe ze straks zo goed mogelijk gebruik kunnen maken van de tunnel. Dat merk ik echt. Dus dat is heel fijn om te merken dat we als Zeeuwen er toch nog een beetje een succes en creativiteit tegenaan gooien. Want ondernemers zijn gewoon heel creatief. Dus daar hebben we alle vertrouwen in. Maar je merkt natuurlijk ook veel zorgen en frustratie. En dat sentiment, dat heb ik ook wel gevoeld.